Welkom, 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 excellenties en iedereen. Als je geen excellenties zegt, moet je iedereen ook nog eer geven. Oh ja, iedereen die zo liefdevol samenwerkt met elkaar. Iedereen die hier aanwezig is en hier aanwezig wilt zijn. De kracht van onze gemeenschap, welkom. Ik gebruik papiertje, is dat goed? Ja. Verheugd zijn wij ook al om u hier te zien, te spreken, te mogen verwelkomen. Ik hoop ook, en dat heb ik al gezien, jullie zijn druk in gesprek. En ik had hier opgeschreven dat ik hoopte dat jullie met elkaar in gesprek zouden raken. Maar dat hoeft al niet meer, merk ik. Weten jullie, het is een bewogen week geweest. Eén waarin de taskforce met het advies aan minister Vogelaar is gekomen. Een product dat op papier de A-gemeenschap de kans geeft haar bijdrage te geven aan de integratie, de participatie en de emancipatie van de Caribische Nederlanders. Maar ook een week waarin we hebben ervaren dat Nederland Nederland blijft. In die zin dat er weer getornd wordt aan het gelijkwaardigheidsbeginsel. De Raad van State heeft er uit wijsheid geoordeeld dat de AA-jongeren als burgers in Nederland mogen rondlopen, echter met een mindere status. Het grondrecht van de privacy is aangetast. Waarom moeten wij Caribische Nederlanders steeds weer opnieuw in onze gezamenlijke geschiedenis ervaren dat de Nederlandse machthebbers, gesteund door wetten, de grondrechten niet respecteren? Er is een oud gegeven in elke cultuur, in elke godsdienst. Een gezegde: wat u niet wilt dat u geschiedt, doe dat ook een ander niet. In dit democratisch bestel waarin wij leven, leggen wij ons uiteraard niet zomaar neer bij een dergelijk vonnis van de Raad van State. Lees Nederlandse overheid. Het zijn immers ook Europese burgers en dit kan niet zomaar. Laat niet iets zogenaamd onschuldigs beginnen met een via en uiteindelijk uitmonden in vervolgingen. En misschien nog meer dan dat. En mogelijk vindt u dit overdreven, maar wie de geschiedenis kent, weet dat wij hiermee niet overdrijven. Veel van de jongeren die in de problemen zijn, zijn jongeren waarvan de familie reeds een aantal generaties weinig sociale mobiliteit ervaren hebben. Oftewel, wie voor een dubbeltje geboren is, blijft een dubbeltje. Wij zien hen van adres naar adres gaan. Weet u waarom? Omdat zij trachten, geloof het of niet, om op de sociale ladder te stijgen. De eerste adreswijziging betrof de immigratie naar Nederland. Doch de onbekendheid met de regels in dit land zorgen voor grote problemen. Nog erger. En misschien moet u goed luisteren wat ik nu zeg. Nederland in haar cultuur wil van een informele cultuur uitgaan. Maar dat herbergt in zichzelf dat mensen tegen de lamp kunnen lopen. Omdat er wel degelijk een cultuur is van normering en regels. En als je die niet kent, leidt dat tot uitsluiting. Als je zomaar je mag zeggen tegen je leraar, betekent niet dat de leraar jou als gelijkwaardig beschouwt. Ik heb het zelf meegemaakt tijdens de studie. Ik hoop niet dat iemand denkt dat ik hiermee de verantwoordelijkheid van de Antillianen zelf hiermee wil wegschuiven. Ik geef u een tweetal voorbeelden van het nemen van de verantwoordelijkheid van de Antillianen. Ik maak het persoonlijk, omdat dit zaken zijn die ik zelf meemaak.